2 van Pruuf. Pruuf, het enthousiasme. Pruuf, de muziek. Pruuf, het feest. En Pruuf, de Vastelaoves. Rechts, hier zien we Ronnie, Stef Tamara. Oftewel, Pruuf Mar! Goedenavond, Stijn! Zo. Ja, hè? Rustige meerin. Als wonderen en bloosdoet, ik voel me kalm. We zien dat wegjes worden, weer de prins bovenop de nek. Laten wil ze goed zien waar ze zitten is. Ja, dat is niet zo gek. Pruuf Maar is zing laat zien, wat Vastelaoves is. Zo lang dat moment. Tussen mij en nou, tussen oeis en jou. Zo lang dat moment. Als wij alles krijgen, samen werken, is het leven. Het is het leven, zo lang ons moment. Strijk langzaam verder, door de Vastelaoves-carrière. Zie ik zoveel bier, dan moet jij nu naar achter, precies verbaasd. nog zit hij aan de bak, met het buren nog iets schuurt. Langs die kunnen door dat merkje, zo simpel heeft. Pas van liefde uit. Pruuf maakt niet, zing laat zien, wat Vastelaoves is. Zo maar dat moment. Tussen hen en nou, tussen oeis en jou. Zo maar dat moment. Als wij alles hebben, samen leven, is het een beleven. Het wil ik beleven, zo maar ons moment. Al die momenten, Al wat gebeurt, iedereen anders is wat Vastelaoves gebeurt. Zo maar dat moment. Tussen mij en nou, tussen oeis en jou. Zo maar dat moment. Als wij alles hebben, samen leven, is het een leven. Het wil ik beleven, zo maar ons moment. zo goedenavond, Stijn! Dank jullie wel. Oh, Ja, we moeten natuurlijk weer een beetje opwarmen door 2 weken vakantie. 2, 3 weken ja, zoiets. geleden dat het Vastelaoves was en nu is het natuurlijk even wennen. We zien de eerste vandaag, of niet? Ja, Is er ook wel je eerste pilsje? Ja. ook die van ons. Ook die van ons, ja. Ja, Ja, die helemaal. Die van ons toch. Hier al, we hebben vanmiddag ook gebarbecued, dus we hebben wel iemand 1 pilsje gehad. Maar zullen we met z'n allen even proosten op dat we hier vanavond met z'n allen op mogen drinken en samen mogen zien. Zullen we nog Een niet heel Duits? mooi idee, Stijn. Ja? In het Duits. Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ein Prosit, der Gemütlichkeit. 1, 2, 3. Zolfred! Juist, oké. Hoe was al die Vastelaoves? Goed? Hey! Hoi. Ja, dat was super hier, natuurlijk wel. Dit is lang geleden, hè? Is het niet Ja, het? niet een minuut Het was echt een poster. Ja. Maar drink even een slokje. Ja, drink even een slokje, Tamara. Want ons volgende liedje, nou wil ik heel erg aan mijn introductie beginnen, want Tamara weet altijd de volgorde van alle liedjes. Dus Tamara, help me even. Ja, nee, ik weet wel wat we gaan zingen. Maar een paar maanden geleden hadden we niet gedacht dat we überhaupt Vastelaoves kunnen vieren. En uiteindelijk zien we gelukkig alle wegen toch weer samengekomen. Daar zijn we heel blij met. En we zien er ook heel blij met dat we bijvoorbeeld hier met Stijn mogen staan. Het is eerst hier voor ons. Ja, dus dat is Stijn. vinden we een eer.
finaliseerd tijdens de Lempkes optocht, maar de optocht is niet geweest. Toch? Bewaren we voor volgend jaar. Komt zo goed. Genoeg geduld. Ja, hier is alle nieuws samen. Oh, begin even lekker rustig, hè? Ja. Als je het al aandurft, pak elkaar een beetje vast. Druk, wees je druk, maar dit is geluk. Wat vliegen de dag, terwijl dat gejaag ik in vlieg. Dat ik terug ben. Dit is ons moment, we zien het gewend. Prachtig gebaar, echt niet voor elkaar in de plek. Dat ik ook heb. Het heeft te lang geduurd tot ik weet die ons kreeg. Een muziek iets achter Het hart gestolen en ben je weggestoppen. We komen alle wegen samen. Ik maak gelukkig hier weer voor. We komen alle wegen samen. Het Vastelaoves-carrière. En we proosten voor de leven. We vergeten een oude tijd. We komen alle wegen samen. We lachen weer als nooit meer toe. Hey, hoe is het met nou? Te lang niet geweest, maar het viel net als een stuk publiek. Dat is het. Als je lacht, als je loopt, Ik ben niet dat ik ook ken. Het heeft te lang geduurd tot ik weer ons kreeg. Maar ons afgestoken ben ik gestoppen. Ja, zijn er gewoon met z'n allen, kunt ie. Hier komen alle wegen samen. Ik maak gelukkig hier op voor. We komen alle wegen samen. Het Vastelaoves-carrière. En we proosten voor de leven. We vergeten een oude tijd. We komen alle wegen samen. Zo lachen we ons nooit meer niet. Ja, wat mooi dat we hier met z'n allen weer tegen elkaar kunnen staan en we gewoon met z'n allen over zingen. Kunt-ie. ik ben niet dat ik te doen. Stijn! Ik ben blij dat ik te doen. Ik ben blij dat ik te doen. Ik ben blij dat ik ook heb. We komen alle wegen samen. Ik maak gelukkig hier ik hoor. We komen alle wegen samen. Het Vastelaoves-carrière. En we proosten voor een leven. We vergeten een oude tijd. We komen alle wegen samen. Zo lachen we ons nooit meer niet. Dankjewel! Dankjewel. Ik zie dat hier ook een Lempkes prinses. Ja, Nancy, Koningin. Koningin, Lempkes koningin. Het is goed dat je Stef kon corrigeren, want ik kan die best wel lekker. Ja. Dat doet Tamara ook altijd. Ja, ik ga nu gitaar weer Ja, juist. Nou, Stijn, dit hebben we nog nooit zien gedaan, want het is de eerste keer dat we dit staan. Maar we zien eigenlijk heel benieuwd of dat jullie een beetje kunnen zingen. We gaan het hier intiem maken, we gaan het romantisch maken. We gaan een stukje pure Vastelaoves hier samen beleven. En ja, dit eigenlijk Lempkes, ja dat zei het al, hè? Lempkes, dat het iets romantisch. En daar past een gitaartje mee. Want gewoon, wat ik al zei, een stukje pure Vastelaoves met alleen maar gitaar. En met al die fantastische stemmen. Hier samen
Maerge. We hebben een paar nummertjes uitgezocht, zoals je ze kent. Ik snap dat het nog vroeg is, op de driebeen, maar houd om vooral niet mee. Je kan het zien. Ja, dat is heel goed hier, denk ik. Was vervoerd, even trokken. En zoveel van lang. Maar het brood bleef lokken. Toch in het verstand ook niet van. Al die jongen was ik nergens toe. Het is mooi geweest. Stijn, oorlogs nog het zuur voor Vastelaoves. Het wordt zo in ik geboren. Probeer maar toch altijd mee. Terug voor het stadje. Als een klutje boel aan de hand, stond het mij op in hier. De Vastelaoves, waar is dat nou? Jullie amazing. Weet je wat ze nek? Ach, dat was te gek en de wereld was mooi. In het overlicht zie ik een gezicht, of ik hier ben ontstooi. En dan zing ons geslapen, ons ogen naar boven gezet. Kunt u dat zien? Als ik er straks niet meer ben, denk dan aan deze zin. Dan ben ik nooit alleen. 1000 sterren bovenaan, waar ben ik te leren van? Lachen op boven, wat ze sloten van geluk. 1000 Lempkes die omdaan, dit Vastelaoves aan. Lachen op boven, wat ze sloten van geluk. En dan gaan we even iets schijn. En nu te zien. Juist. Het hier tot 2 uur gezet. Alleen zie je die jas, dan is hij vergeten. Shit! Ja, het gedronken van over de doet. Gisteren kwam hij nog in Ysselsteyn. Wat keer kost het voor meer hotel waar we cruisen. Hotel waar we rijden en nog veel meer cruisen. Ik heb een kwartier bij dat beeldje gezeten. Het is vrede zo lang als we dit niet vergeten. Zijn kunnen we nog een keer? En 1, 2, 3, 4. Netjes. Applaus voor onszelf. Oh. Dan is het niet eens iets Vastelaoves en dan is het net 9:15, 20:20 geweest en we kunnen al zo zingen. Chapeau. We hebben het. Dat belooft wat voor de rest van de oren. Zeker. Dat belooft wat. Volgens mij niet eens. Ja, oh, hier, ja, ik heb het niet gehad, hè. Ja, die zelf hebben we gezien. Ja, ja. We kwamen hier naar binnen. Ja. En toen zei er al iemand, hey, doen jullie ook al die LVK-winnaar van afgelopen jaar?
Toen we hier wel verwacht met Bjorn. Hoe is die kennen? Iemand zei dat hoor. Nou, dat was volgens mij ook een grapje. Was dat een grapje hoor? Nee, we kunnen het niet te doen van Bjorn en ik, maar ja. Zien we niet meer terug. Oké, genoeg andere woord, sorry Tamara. Wat gewoon doen? Niet altijd open. Niet. Nou, ja, ik denk, misschien is dat te vroeg, maar misschien als we Lempkes gewoon die Nancy heel lief aankijken. Ik weet niet of ik het Polonaise al kunt trekken. Wat een gut wat toch? Maar dat komt wel leuk of niet? Even een beetje opwarmen. Ja. Ik haal het wel mee, ik kom er ook wel mee. Ik vind het wel gezellig. Ik heb die stappen staan, dan heb ik nog niet op 10.000 staan, dus ik kan ook wel wat gebruiken. Ja. Het is gewoon in 2 uur terug staan. Ja, hier is Noeëts Gewoeën. Juist. Nancy, ga ik even op? Ja, zo moet het zien. Waarop gaat het? Stilte die te staan, waarin gedachten niet meeplagen. Al wat recht toe aan is, probleem is of een andere boeg. Lijkt je het is sweet te maken. Ik don't know what fancy excuse me nooit genoeg. Als een erfelijk met liefde voorop, zoek je eens in de kaart die met je terugkomt. Dagen na weer, die leven overhuren. Weet je wat? Ja, ik rust. Vast geloven nooit, je wordt al zien. Het verschil wat ik wil, maar ik leven minder stil. Vast geloven nooit, je wordt al zien. Maar niet wat je doet met de dagen tot de ruut. Te genieten. Ik had vol mooie momenten opgeslagen in ziel. Dat we kunnen maken is een opnieuwsmaken. Maar alles wat verandert, sluit af. Ik word draaien! Als een leven lukt de liefde voor. Zo is er een kaart waar je terugkomt. Dagen na weer, zo hebben we hier. Je wordt vast geloven nooit, je wordt al zien. Het verschil wat ik wil, maar ik ben minder stil. Je wordt vast geloven nooit, je wordt al zien. Maar niet wat je doet met de dagen tot de ruut. We gaan een beetje zakken, een beetje door de knieën. Langzaam, ja, heel goed, heel goed. En door langzaam horen, kijk komt ie. Applaus voor mezelf! Nancy, dat heb je fantastisch gedaan. Ja, ik vind het knap hier. Bijna 11:10 en dan al de Polonaise en Stijn natuurlijk goed. Wat belooft dat? Want ik heb begrepen dat er vanochtend van alles op het menu staat. Want je
Big Bandy nog niet. Ja, dan bent je eigenlijk al zeker dat de hele tent hier helemaal naar de kloten bent. Gooi zelf komt dadelijk. En ga de fantastische afsluiten. En dan is Rempetent. Wil je afsluiten, komen we even alvast een beetje oefenen. Toch? Dat dadelijk als Rempetent komt, dan zien we een beetje weer gelijk. Ken het liedje en al de tekst heeft geoefend. Vinden jullie het ook leuk? Denk doe even een coupletje en een rijtje. Zodat we ook zeker weten dat het straks goed gaat. Even die piano een beetje schermen, jongens. Een beetje bubbelen hierin die staan. Laat de stem dan even trillen. Zelf, jullie idee even. Ik loop door het feestje vanop het hoofdbed. Zijn we naar voren? Heel veel lichtjes hier. Overweg nog in bed. Ik rijd iemand weer tot lievelingsstad. En want je op hier niet op moest aan te gaan. Als de deur opengijt, kijk ik in die ogen. Als ze nachts opengijt, zie je eindelijk hier. En Stijn, dit is voor Rempetent. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. Maak dat vermogen vandaag niet gekleurd. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. De dag was verloren, de leven geluk. We gaan absoluut staan. We hebben nog één liedje. Ja. We hebben nog één liedje. En ja. Dat is er eentje van 2 jaar geleden. Ja. Net voor corona was dat. Dus het is toen al geweten dat die titel nou zo was geweest. Nou een liedje heel anders geschreven. Maar klopt. Maar we zien wel heel blij dat nou uiteindelijk Urst Látter is. Eindelijk is het wel later, jongens. Zet maar aan.
loslaten. Ja, laten. Als er eens staat, nu gewoon als het op de sterren stop. Loslaten. Lekker loslaten. Maak het net als vroeger laten. Stel niet af, maar we doen tot het niet. Loslaten. Dank jullie wel en nog een hele fijne avond. Dankjewel, Pruuf Mar. Hey, gelukkig als ik heb gezien, verkeerde zo op te werken hier. Is leuk of u toch niet, want ik wil vertrekken. Want we vertrekken op voorwaarden om nog een nummer te doen, zodat we lekker opgewerkt zijn voor de hele genomen. Dat is nog te wachten steeds. Pruuf Mar, ik volg nu nog een liedje erbij. Zal dat lukken? Ja, tuurlijk. Maar zit voorzichtig. Ik zit er niet echt gebeurd is, het zal het dadelijk oplossen. Te waarheid een heleboel verbouwd. Ja, nee, we zien hem moeilijk. Natuurlijk doen we nog een eentje. Tuurlijk doen we nog een eentje. Maar moet een beetje blijven met Doe er wel. dat is wel lekker. Ja, ik ook. Doe er wel nog eentje die we al gedaan hebben. Ja, het repertoire is nog enigszins beperkt. Dat moeten we wel bekennen. Zoals zien we nog niet van Stef. Nee, ja. Goed. We doen gewoon nog eentje die we in het begin gedaan hebben. Hier is alle leven samen. Wat mooi zijn. Daar heb ik een beach van op, als we beginnen. Je moet beginnen. Terug weet hij terug naar het geluk. Wat vliegen gedaan, ja, ik ben blij dat ik Zo'n moment, we zien het. Prachtig gedaan, echt iets voor elkaar. Dat ik ook Stijn Proost. de tijd te lang, tot ik Maar ons hart zegt door weer iets op weg. samen, je maakt gelukkig hier voor. We komen alle leven samen, we vastlopen net verder. En we crossen op een leven, we vergeten oude tijd. We komen alle leven samen, zo maken we ons nooit verliefd. Hey, hoe is het middel? Te lang niet geweest, maar het viel en als heel stik en lief. Dat is het. En als je lacht denkt, vast geloof je het weet. Vrienden ben jij, de ik ben lief. Dat ik ook heb. Het heeft te lang geduurd, tot ik weer iemand kreeg. Maar ons achter die stoel en nergens stoppen. We komen alle samen, we maakt gelukkig heel het woord. We komen alle samen, het was geloven net verder. We proosten op een leven, we vergeten oude tijd. We komen alle samen, zo maken we ons nooit verliefd. Ja, Stijn, bedankt dat we hier vanavond terug te komen. Tot de volgende keer en heel veel plezier vanavond. Ik ben lief. Dat ik te Zijn wat zien wij? ik ben lief. Dat ik te ben. En dan mag je nog zien. Ik ben lief. Dat ik te ben.